Hoi allemaal, mijn naam is Leila. Ik gebruik die en hun voornaamwoorden en vandaag ga ik even een transterm uitleggen. Vandaag ga ik het hebben over gender, gender en genderidentiteit. Met gender bedoelen we de sociale en culturele en psychologische invulling van mannelijkheid en vrouwelijkheid. Aan de ene kant heb je dus een maatschappelijk, collectief, sociaal ding en aan de andere kant ook de psychologische invulling van gender. Gender is een sociale constructie. Het concept hangt dus af van de sociale processen die plaatsvinden in de maatschappij. En daardoor kan het ook verschillen per maatschappij. Wat mensen zien als mannelijk en wat mensen zien als vrouwelijk. En kan het ook door de tijd heen verschillen. Zo werd in de westerse wereld roze vroeger geassocieerd met jongens en wordt het nu geassocieerd met meisjes. En daarnaast heb je ook de persoonlijke psychologische invulling van gender. Dus dat is iemands gender of genderidentiteit. Iemand kan zich bijvoorbeeld identificeren als man of als vrouw of als niet man en niet vrouw of als een compleet ander gender of als meerdere genders of als geen enkel gender. Mensen zeggen ook vaak gender is een spectrum met soort van man en vrouw aan de uiteinden, maar eigenlijk is gender veel meer dan dat. Ik zie het zelf ook als een soort van genderwolk, ook wel een identity sphere genoemd, waar je dus man en vrouw hebt en heel veel identiteiten die daartussenin vallen, maar ook heel veel identiteiten die daar los van staan en ook niet in relatie staan tot dat spectrum. Thanks voor het kijken naar deze video van Kutmannen. Alles in het scherm is klikbaar. Wil je nou toevallig meer van ons zien? Abonneer dan op ons YouTube kanaal. Volg ons op Instagram en like ons op Facebook. Steun ons op Patreon en kunnen allemaal mooie dingen doen zoals meer binding giveaways. En daarbij, als je zegt van hey, ik kan jullie per maand steunen, we hebben ook een donatielink onderin. En dan kun je ons gewoon geld geven en je zin in hebt. Bedankt voor het kijken weer en tot de volgende keer. Doei. Later. Hou van je.